Hallo, we zijn Kurt en Veerle Klaes. Wij wonen hier in Lembeke. Sinds 2005 zijn we hier gestart op het melkveebedrijf in een bindstal. In 2006 hebben we dan een nieuwe koestal gebouwd met een melkinstallatie 2x10 erin. Goed, zo zijn we dan verder geëvolueerd. Dan tot op een paar jaar geleden, toen moesten we lang melken, te lang eigenlijk. Dan we dachten van ja, we moeten iets doen, want zo is het ook niet uit te houden. En, toen zijn we beginnen uitkijken, wat gaan we zetten, wat gaan we doen. We beginnen verschillende melkmethodes vergeleken ook. Waardoor dat we dan eigenlijk ons best bij voelden en is er best uitgekomen, de carousel van de Laval. We zijn in oktober 23 beginnen melken, waardoor dat we nu bijna een jaar aan het melken zijn en het nu wel echt goed gewoon zijn, want het gaat er eigenlijk wel een tijdje over. Voor de koeien moeten wennen, maar wij zelf moeten ook wennen. Het is een 50-stands melkcarousel en op 2 uur zijn we eigenlijk klaar. En met 2 personen hier iemand afkuisen en het scherm in de gaten houden en iemand vooraan te hangen. Hier staan de koeien niet loodrecht op 90 graden, maar een klein beetje gedraaid, waardoor dat het opkomen zeker niet nadelig is. Ik kan niet zeggen dat het voordeel is, maar zeker ook niet nadelig. Maar als ze ronddraait en ze moeten eraf gaan, is het wel een voordeel dat ze minder moeten draaien. En ze draaien er automatisch af, waardoor het koeverkeer heel vlot verloopt voor af te stappen. Een van de belangrijkste factoren die doorslag gaf op de beslissing van de aankoop van deze carousel was eigenlijk de tweederandsbeugel. Als een dier dus een afwijking heeft of een te lage productie, dan gaat deze beugel automatisch omlaag. Waardoor dat het dier dan rustig blijft staan en dat wij ook geen inspanningen moeten leveren om het dier terug te kunnen zien. Ons celgetal is sedert dat we melken in de carousel ook goed gedaald. En we hebben toch wel een vermoeden dat dit door het Evanza melkstel is. Het melkstel is eigenlijk wel een heel handig melkstal, die dus, wat wij dan wel de evolutie hebben gezien, dat hij gelijk systematisch wel het celgetal doen zakken heeft over de hele veestapel. Het melkstel zelf op zich is voor ons zelf ook veel makkelijker in gebruik. Het is een licht melkstel dat in vergelijking met vroeger dan ook een zwaarder melkstel ook wel voor uzelf ook wel gebruiksvriendelijker is. Wat ook een heel mooi voordeel is, wat ik zie bij het Delpro en het Evanza, is het feit dat er als er vervanging is, dat we dus de opmerking krijgen in het Delpro-systeem. Het vervangen van het Evanza-melkstel is eigenlijk heel handig. We hebben het er maar uit te draaien en dan een nieuwe erin te steken. Met een klik zit die erin en we verliezen ook niet veel tijd. Als er iets is, kunnen we direct servicemensen opbellen. Ze kunnen al van bij hen thuis of waar dan ook inkijken, meekijken in de computer. Ze kunnen soms al veel gegevens bijpassen of zeggen moet dat of dat doen. En in uiterste nood komen ze direct af voor het probleem op te lossen. Aan de hand van het Delpro-systeem kunnen we eigenlijk ook de dieren beter opvolgen. Waardoor dat je dus ook naar tochtigheid, naar inseminaties, dat je veel beter kunt waarnemen wanneer dat er ook moet geïnsemineerd worden. Het Delpro-systeem, daar hebben we eigenlijk al heel veel informatie kunnen uithalen. En dat komt ook eigenlijk doordat we een goede opleiding gehad hebben door de adviseur van de Laval. De koeien die komen eigenlijk heel graag naar de melkstand. Het is heel vaak dat ze verwisselen van groepen, dat we dus zien dat ze al lopend in de stal naar de carousel lopen, wat eigenlijk wel heel leuk en mooi is. We zijn heel tevreden van onze keuze.